En welkom bij ATV COVID-19 Update. In dit programma brengen wij inzichten, informatie en vooral updates over de COVID-19 pandemie die Suriname ook in haar greep houdt. Nou, vandaag hebben we als gast Lieke. Lieke, hoe gaat het? Hey, het gaat goed. Je mag jezelf even voorstellen. Ik ben Lieke Wattier, internist-infectioloog. Sinds 3 jaar werkzaam in het Diakonessenhuis in Suriname. En de afgelopen maanden nauw betrokken bij de organisatie van de COVID-19 zorg. Oké, en vandaag gaan we dus met Lieke praten over de recente ontwikkelingen rond COVID-19 in Suriname. Maar we gaan natuurlijk ook kijken naar de recente cijfers. De cijfers die komen nu in beeld. Zoals je ziet, het aantal COVID-19 positieve gevallen is 4.447. Daarvan zijn 722 actieve gevallen. 3.622 personen zijn genezen verklaard en helaas hebben we 92 doden te betreuren. Lieke, vertel me over de cijfers. Wat vertellen deze cijfers ons? Wat we de afgelopen week hebben gezien is dat het aantal COVID-patiënten gelukkig een beetje aan het afnemen is. Mm-hmm. Desondanks zijn er met name afgelopen weekend een fors aantal doden bijgekomen. En dat heeft voor veel onrust en vraagtekens geleid bij de mensen in de samenleving, wat heel begrijpelijk is. Dus ik denk dat het goed is om daar even iets over te zeggen. Ja. Het is zo dat het aantal doden weerspiegelt de piek aan het aantal patiënten wat we enkele weken geleden hebben gehad. Mensen overlijden meestal niet direct als ze mm-hmm. COVID krijgen, maar pas later in het ziektebeloop. Mm-hmm. Een aantal weken geleden was er een enorme piek in het aantal besmettingen, waren er veel nieuwe patiënten, lagen de ziekenhuizen steeds voller. En die mensen, een deel daarvan is beter geworden, is inmiddels ontslagen. Ja. En een deel is niet opgeknapt of zelfs zieker geworden. En van die groep zien we nu dat een deel overleden is. Dus dat is de belangrijkste reden voor de piek in overlijdens op dit moment. Nou, ik mag zeggen dat de cijfers van de mensen die allemaal overleden zijn, baart de samenleving zorgen. Hoe moeten we deze cijfers eigenlijk zien? Natuurlijk is elk overlijden er één te veel, dus dat baart een ieder ook werkzaam in de zorg, baart dat zorgen. Mm-hmm. We weten dat de sterfte bij COVID-19 te relateren is aan een aantal factoren. Van de mensen die ziek worden van COVID-19 of die geïnfecteerd raken, heeft ongeveer 80% milde klachten, dus die is een beetje verkouden, heeft een beetje spierpijnachtige klachten. Een loopneus, hoofdpijn. Ongeveer 15% van de mensen met COVID-19 wordt zodanig ziek dat ze in het ziekenhuis moeten worden opgenomen. Nou, meestal is dat om zuurstofondersteuning te krijgen, soms ook voor infuus. En ongeveer 5% van de mensen die ziek wordt zodanig ziek dat ze naar de intensive care toe moeten. Er zijn een aantal factoren die het risico bepalen van hoe ziek je wordt. Hele jonge, gezonde mensen worden over het algemeen niet zo ziek. Die krijgen alleen maar milde klachten. En hoe ouder je wordt, hoe groter het risico dat je ernstig ziek wordt. Ook jongere mensen met comorbiditeit, dus met andere onderliggende aandoeningen, hebben ook een hoger risico om ernstig ziek te worden. En belangrijke aandoeningen waarvan we weten dat ze het risico op sterfte verhogen zijn bijvoorbeeld overgewicht, suikerziekte, hoge bloeddruk. En dat zijn ziektes die in Suriname helaas vrij veel voorkomen. Waardoor er toch ook een groep jongere mensen is die overleden is. Aan in principe de aandoeningen die ze al hadden? Nee, ze zijn overleden aan COVID-19. Uh-huh. Die aandoeningen maken het risico groter dat je COVID-19 ernstiger verloopt. Okay. Dus ze zijn niet overleden aan de ziekte die ze al hadden, maar toch wel aan COVID-19. Ze zijn overleden aan COVID-19. Oké, mooi gezegd. Dat is duidelijk. Hoe zit het? Als ik dus binnenkom, ik ben geïnfecteerd, word ik dus niet gelijk aan de infuus gezet. Wanneer word ik aan de infuus gezet? Wil dat zeggen dat het dan al ernstig is met mij? Ja, dus we hebben een aantal criteria om te bepalen wie er naar het ziekenhuis moet en wie er niet naar het ziekenhuis moet.
Dus we kijken naar de leeftijd van mensen. Mm-hmm. Iedereen die boven de 65 is, leggen we per definitie in het ziekenhuis neer, omdat we weten dat het risico op complicaties veel groter is. En verder kijken we naar de lichaamsfuncties, zeg maar, die gemeten zijn op het moment dat iemand gaat testen. Dus het zuurstofgehalte in het bloed, mm-hmm. de ademhaling, de hartslag. Dus er vindt eigenlijk een behoorlijke screening plaats, ja, van de absoluut. Persoon, de ja. geïnfecteerde persoon. Ja, dus als iemand helemaal jong is en gezond en alle lichaamswaarden zijn helemaal normaal, dan hoeft die persoon niet naar het ziekenhuis. Die gaat in thuisisolatie. Of in overheidsisolatie. Of in dus overheid. Hetzij KKF, Residence Inn, de tent die nu bij het Wanica ziekenhuis is opgezet, of in thuisisolatie. Dat hangt vooral af van de thuissituatie of dat wel of niet kan. Mm-hmm. Thuisisolatie is alleen maar mogelijk als mensen zich van hun huisgenoten kunnen afzonderen. En dat is best ingewikkeld als je een week of langer in je eentje op een kamer moet blijven, ja. en alleen je eigen bad en toilet kan gebruiken. Dus de woning en de voorzieningen moeten wel aan bepaalde voorwaarden voldoen. Okay. Dan kan eventueel thuisisolatie. Een grote groep mensen gaat toch in overheidsisolatie, dus KKF, Residence Inn of de tent, bij het Wanica ziekenhuis. Dat zijn plekken waar mensen dus niet ziek zijn, maar wel gemonitord worden. Oké, okay, dat was mijn volgende vraag. Ja. En de mensen die in thuisisolatie gaan, hoe vindt die monitoring plaats? Dat gaat telefonisch door een groep huisartsen die mensen minstens 3 keer per week belt. En die mensen krijgen ook een telefoonnummer dat als ze merken dat ze zieker worden, dat ze direct contact op kunnen nemen. Oké, dus ja. Er is wel controle. Er is wel controle, zwaar. Ja. Oké. Het dodental in Suriname, is dat hoog? Van het aantal geïnfecteerde mensen, dus het totale aantal, is het dodenaantal ongeveer 2%. Mm-hmm. Dat is ongeveer vergelijkbaar met andere landen. Het is altijd lastig, want dat is, ja, dat noem je de case fatality rate, dus hoeveel mensen van het totaal aantal geïnfecteerden is overleden. En dat hangt enorm af van hoeveel er in de samenleving getest wordt. Helemaal aan het begin van de epidemie, van de pandemie in Europa, werden alleen mensen getest die zo ziek waren dat ze het ziekenhuis in moesten. De rest werd gewoon geadviseerd om thuis te blijven. Ja, dan test je dus een heel selecte groep mensen, namelijk alleen de mensen die ernstig ziek zijn. En dan gaat een groter deel van de mensen die getest worden dood, want ze waren al heel ziek om mee te beginnen. Hier proberen we iedereen met klachten passend bij COVID-19 te testen, zodat we voor die mensen goede maatregelen kunnen treffen. En dan hebben wij dus een sterftecijfer van ongeveer 2%. Ja, waarschijnlijk is dat nog steeds een overschatting, want we weten dat er heel veel mensen zijn die toch een beetje milde, grieperige klachten hebben en die zich niet gaan testen. Dus waarschijnlijk zijn er in werkelijkheid meer mensen met COVID-19 en gaat dus een kleiner deel van het aantal geïnfecteerden overlijdt. Oké. Het is een zeer ernstige zaak, dat weten we allemaal al. Er wordt constant gesproken over de COVID-19 maatregelen die de mensen in acht moeten nemen. Hoe ga jij daarmee om en hoe breng jij dat over als je merkt dat iemand eigenlijk buiten zijn boekje gaat? Ja, ja, er wordt veel over gesproken, over de maatregelen, over de bewijzen die daar wel of niet voor zijn. En dat blijft een heel ingewikkeld punt. Het is belangrijk om te realiseren hoe COVID-19 zich verspreidt. En dat is op 3 manieren. Dat is door het aanhoesten en niezen. Dan hoesten of niezen mensen grote druppeltjes uit. En die druppeltjes die kunnen ongeveer 1,5 meter ver komen. Heel veel verder dan dat kan je niet hoesten of niezen. Dus daar is die 1,5 meter afstand op gebaseerd. Want in die druppeltjes zit het SARS-CoV-2-virus, dus het virus wat COVID-19 geeft. Als jij dat in je mond krijgt of op je slijmvliezen, kan je op die manier geïnfecteerd raken. Dus dat is de eerste manier, de grote druppeltjes. Mm-hmm. De tweede manier is via direct contact. Dus stel ik heb COVID en ik veeg mijn neus af en ik geef daarna jou een hand en jij hebt daarna jeuk aan je mond en dan smeer je als het ware dat virus aan je mond en kan je op die manier geïnfecteerd raken. Dat is waarvoor we zeggen geen handen meer geven en heel frequent handhygiëne doen.
En dan is de derde mogelijke route van overdracht de aerosolen. Dat zijn de hele minuscuul kleine druppeltjes die je eigenlijk niet ziet en die lang in een ruimte kunnen blijven hangen. Nou, daar is, dat hebben jullie allemaal vast gehoord, maar veel discussie over in hoeverre die hele kleine aerosoldruppeltjes ook bijdragen aan de kans op overdracht. Ja. Eerst dachten we dat dat helemaal niet zo was. Nu lijkt het toch ook wel een rol te hebben. Waarschijnlijk niet een hele grote rol, maar het is eigenlijk nog te vroeg om daar iets over te zeggen. Vanwege die kleine druppeltjes wordt geadviseerd om niet met veel mensen in een afgesloten kleine ruimte te zitten. Om goed voor ventilatie te zorgen, dus bij voorkeur een raam of deur open te zetten. Of in elk geval elke aantal uren even alles goed door te laten luchten. Om te zorgen dat die kleine druppeltjes ook wegwaaien. Ja, oké. Okay. Hoe voorzichtig ben jij? Want kijk, we zijn dus nu eigenlijk in een gesloten ruimte, maar het is een goed geventileerde ruimte. En we staan op meer dan 2 meter afstand. En we hebben nog onze mond- en neusbedekking op. Precies. Hoe voorzichtig ben jij? Ik probeer heel voorzichtig te zijn. Mm-hmm. Dus, ik probeer me aan alle maatregelen zo goed mogelijk te houden. Dus ik helaas geen feestjes. Maar krijg je ook uitnodigingen en vermijd jij die ook? Ja. Je krijgt wel uitnodigingen. Ja. Ja, dus een enkele keer wel buiten op afstand, ja. Maar zeker niet naar binnen en in gesloten ruimtes. Ja, dat gezegd hebbende, we hebben natuurlijk wel vergaderingen bijvoorbeeld, waarbij we met meer dan 5 mensen in een ruimte zitten. Dan wordt die ruimte geopend, ramen, deuren open, iedereen een mondmasker voor. Ik doe ook gewoon poli, dan zitten er patiënten in de spreekkamer. Ook dan proberen afstand te houden, maar je moet die mensen ook onderzoeken. Soms als iemand verdrietig is, dan wil je toch even iemand troosten. Dan is het niet altijd makkelijk om de afstand in acht te nemen. Ja, klopt. Ik denk ook niet dat 100% altijd zal lukken. Dat is bijna onmogelijk. Maar het is heel belangrijk om je continu bewust te zijn van wat ben ik aan het doen? Klopt dit eigenlijk wel? Kan ik... het zo inrichten dat het wel veilig is. En als iedereen zo goed mogelijk zich aan de maatregelen houdt, en dan hoeft dat niet per se 100% te zijn, maar zo goed mogelijk, als iedereen dat al doet, zijn we denk ik al een heel stuk verder. Ja, helemaal eens. Ik ben echt eens met jou. Ja. Oké, het aantal geïnfecteerden daalt. Ja. Is dat inderdaad zo? Of is dat een manier om de samenleving gerust te stellen? Nee, het aantal geïnfecteerden daalt op dit moment werkelijk. Dat zien we aan twee belangrijke dingen. Er wordt wat minder getest. Nou is dat iets waar we niet per se heel blij mee zijn. Want het liefst wil je dat iedereen gaat testen. Iedereen die ook maar een beetje klachten heeft, zich laat testen. Zodat we snel weten waar de besmettingshaarden zich bevinden. Maar we zien ook dat van het aantal afgenomen testen het percentage positieve testen afneemt. Okay. Toen het zo heel erg was, een paar weken geleden, was van elke lijst met resultaten die binnenkwam meer dan 30% positief. En dat zagen we toen ook in de cijfers. En nu is dat gedaald tot 20% ongeveer. Dus we zien dat het aantal positieve testen ook afneemt. Okay. Er is wel iets zorgwekkends aan de hand, wat ik net al even zei. Mensen lijken een soort vrees te hebben om te gaan testen. Mensen durven geen test meer af te nemen. Ja, en test is inderdaad belangrijk. Ja, en dat is enorm gevaarlijk, want als mensen denken, ik ga me niet laten testen, want stel je voor wat de consequenties zijn, dan blijven die mensen vaak doorwerken, die houden geen afstand thuis. Die kunnen anderen besmetten. En gaan anderen besmetten. En dat is gevaarlijk. Ja. Dat is eigenlijk wat we willen voorkomen. Precies. Vandaar de maatregelen. Nou, thuisblijven. Is thuisblijven nog steeds van belang? Als je geïnfecteerd bent of klachten hebt, dan zeker. Mm-hmm. Als je niet geïnfecteerd bent, dan hoef je natuurlijk niet per se in je huis te blijven. Maar je moet wel voorkomen dat je in grote drukte belandt. Mm-hmm. En dat is natuurlijk het probleem, dat zien we nu op straat. Het wordt steeds drukker op straat en steeds moeilijker om massa's te vermijden. Okay. Dus nog steeds blijft het verzoek om zoveel mogelijk alleen voor echt belangrijke dingen je huis uit te gaan. Oké. Waar moeten we nu naartoe met deze situatie? Hoe verder? Ja, dus dat is het nieuwe normaal, zoals mensen dat noemen. Dat is best ingewikkeld hoe dat eruit moet gaan zien.
Ik denk dat we dat moeten gaan leren van de landen die ietsje verder zijn in hun uitbraak. En als je kijkt naar de landen die de grote uitbraak al gehad hebben, dan is dat meteen best een beetje een zorgwekkende, zijn dat zorgwekkende ontwikkelingen. Mm-hmm. Want kijk naar Europa, waar heel veel gebieden waar het goed leek te gaan, toch opnieuw weer in een code oranje of code rood of welke codenaam ze op die plek ook aan geven. Maar veel landen zijn opnieuw in de problemen met COVID. Bij hun spraken van de tweede golf. Juist, precies. En wij zijn nog ver? Wij zitten nog in onze eerste golf. Ja. We hopen dat we nu in het dalen lijkt gaan. Dat we in het dalende stuk zitten. Maar we hopen dat het zo gaat. Maar misschien gaat het wel weer. Maar is dat haalbaar? Is dat haalbaar voor Suriname? Denk je dat we nog dat we weer binnen voor december COVID-vrij zullen zijn? Nee, we gaan niet COVID-vrij zijn. We gaan absoluut naar nul toe. Dat is, de kans dat dat lukt is enorm klein. Dat lukt tot nu toe bijna geen enkel land. Een enkele uitzondering daar gelaten. Dus de kans dat we naar nul gaan, dat is eigenlijk een illusie. Het zou fijn zijn als we het zodanig beperkt kunnen houden dat de druk op de zorg... Dat we weer op de ladder van 10 kunnen houden. Precies. Dat was prettig. En dan is de druk op de zorg en de zorgverleners en de samenleving ook veel kleiner. Dus als iedereen zich netjes aan het advies houdt, ik ga testen als ik klachten heb, dan isoleer ik me als het resultaat positief is. Dan kunnen we voorkomen dat het zich veel verder verspreidt en dan kan de rest van de samenleving ook weer wat normaler gaan functioneren. Ja. Maar dat hangt van enorm veel factoren af. En het is denk ik te vroeg om een goede voorspelling te doen over hoe het er volgend jaar om deze tijd uitziet. We hebben toevallig nog geen bril daarvoor. Nee, jammer. Toevallig niet. Nee, helaas. Leuk gesprek. Informatief, dat zeker. Heb jij nog een boodschap naar de samenleving of aan je collega's? I don't know. Nou, aan de samenleving denk ik dat de belangrijkste boodschap toch echt is: heb je klachten, laat je dan alsjeblieft testen. Ik weet dat mensen bang zijn voor de opnames in KKF, in de tent. Dat komt door verhalen die naar buiten zijn gekomen, door filmpjes die naar buiten zijn gekomen. Helaas zijn wij niet zo heel goed in promo maken als artsen, maar er is een heleboel promotie te maken voor hoe goed het eigenlijk gaat. In KKF wordt gefitnessd door de mensen. Er wordt gewoon voor het eten en drinken gezorgd. Die mensen vermaken zich daar over het algemeen heel prima. Bij de tent zijn hangmatten, ook daar wordt voor eten en drinken gezorgd. Er is een internet. Het is niet zo dat dus de mensen. Ondanks die daar je zitten, geïnfecteerd bent, voel je thuis. Dat is wat precies je de mensen wil zeggen. Precies. Ze hoeven dus niet bang te zijn. En het testen is belangrijk. Het testen is enorm belangrijk, want alleen zo gaan we Suriname weer uit deze epidemie krijgen en min of meer terug naar normaal. Dus wees niet bang, laat je testen, dan kunnen we het beste hier weer uitkomen. Dankjewel voor je komst naar de studio. Ik denk dat je nog een lange dag hebt. Ja. Dus ik wens je alvast een veilige dag verder. En kijkers, je hebt het gehoord. We zijn aan het einde gekomen van deze aflevering van ATV COVID-19 Update. En samen moeten wij de strijd leveren tegen COVID-19. Want alleen gaan we dat niet kunnen. Belangrijk is, blijf de COVID-19 maatregelen in acht nemen. En blijf zoveel als mogelijk thuis. Of vermijd in druktes te gaan of met grotere groepen te zitten bij elkaar. We zijn aan het einde gekomen en ik wens u ook een veilige dag verder en tot de volgende aflevering.